Telefonie is een belangrijk onderdeel van de moderne werkplek en we zochten een nieuw systeem. We kampten met lange wachtrijen, oproepen die onderbroken werden, kortom frustratie. Zowel bij de medewerkers als bij onze burgers. Samen met Arxus zijn we dus op zoek gegaan naar een nieuw modern systeem. Tijdens de analyse is dan gebleken dat Microsoft Teams in combinatie met Tentford Contact Center eigenlijk de ideale oplossing was voor de gemeente Grimbergen. Zo'n project kan natuurlijk al heel snel heel complex worden. Maar gelukkig had de gemeente Grimbergen en de verschillende departementen hun eigen behoeften en hun eigen callflows al heel goed voorbereid, waardoor dat het eigenlijk voor ons een veel gemakkelijker project is geworden. Op basis van hun eigen inbreng en de goede voorbereiding hebben we dan eigenlijk het stuk van de coördinatie van de nummers perfect op ons kunnen nemen. De user adoption is in zo'n verhaal natuurlijk heel belangrijk. Het succes staat of valt bij de eindgebruiker. Om onze medewerkers warm te maken hebben we een SharePoint-pagina opgesteld met daarop alle antwoorden op de meest gestelde vragen, om hen zo goed mogelijk voor te bereiden op deze ingrijpende gebeurtenis. Tijdens de implementatie zorgden Arxus en Leurnia voor de nodige opleiding voor onze medewerkers, zodat iedereen vlot kon starten met het nieuwe systeem. Bovendien waren Vincent en de collega's van Arxus steeds bereikbaar tijdens de omschakeling voor directe vragen te beantwoorden. Een goede voorbereiding en een persoonlijke begeleiding maakten dat we de overschakeling naar Teams-telefonie heel vlot ervaren hebben. Alles zit nu in één pakket van agenda, e-mail, telefonie en dat werkt een pak efficiënter. We kunnen nu onze burgers snel verder helpen en uiteindelijk daarvoor doen we het. Ja, en een groot voordeel is dat we nu de meeste aanpassingen ook zelf kunnen doen voor onze dagelijkse werking. En voor de complexe vragen, functionele vragen van de medewerkers of specifieke vragen van onze IT'ers kunnen we altijd nog beroep doen op Arxus. Telefoneren via Teams maakt onderdeel uit van ons groter digitaal transformatieproces. Wij noemen het Finaal Iedereen Digitaal, kortom FIT. Het doel is om verbeterde dienstverlening aan te bieden aan onze burgers. We willen eigenlijk dat onze burgers ons eerst digitaal contacteren als ze vragen of opmerkingen of hulp nodig hebben, dat ze ons bellen. En we willen vermijden dat ze onnodige ritten doen naar het gemeentehuis. We willen dit verhaal ook gaan verder zetten naar andere locaties, want het is belangrijk dat we zowel voor de burgers als voor de medewerkers een efficiënte en moderne omgeving gaan creëren. Ik zou Arxus aanbevelen aan mijn collega's. Andere lokale besturen kiezen er soms voor om enkel met een provider te werken, los van de werklast. Kunnen ze dan ook niet afstemmen met een expert rond telefonie. De persoonlijke begeleiding en zoeken naar een oplossing op maat voor onze organisatie waren de 2 succesfactoren voor dit traject.